hoop zo dat het net daarvoor binnen is. Ik heb gisteren natuurlijk een houten plank gehaald en daar ga ik iets mee maken. Ik ben blij, hij is klaar. Ah, ik baal. En wat gaan we doen? Welkom bij een nieuwe vlog. Het is vandaag donderdag en ik ben met Nila. En we gaan mijn schoen uitpakken. Zo. Oh, zo zwaar. Voelen? Zo, ja. Voelt als een soort shuffle aan. Toch? Ja. Wat is het? Deze ga ik mee de school nemen. Ah, ik heb dit gekregen. Hoe cool. Het is echt lekker. Goedemorgen. Het is donderdag. Mila is er ook. Sarah en Mila zijn twister aan het spelen. Ik heb hem als gaat het, Mila? Ik heb het zomaar geopend. Oh, wat leuk. En ik heb het uitgepakt weer. Oh, was het een leuk cadeau? Ja. Ja, wat fijn om te horen. Oh, ik dacht ik heb mijn schoenen nog beneden staan, maar nou, ik trek die wel aan. Wat was je mee allemaal... Nee, ik ga even zeggen de brood smeren, schat. Dat moet zo mee. Ik ben weer terug, meiden zijn op school. En echt, oh, het waaide zo hard en dan krijg ik tranenogen. En dan lijkt het of ik zwaar verkouden ben. Maar dat ben ik niet. En normaal maakte ik me daar nooit druk over. Tot nu. Ik heb bij de kruidvat even wat dingetjes gehad. Wat schijfjes. Reinigingsdoekjes. Wat staafjes. Deze vond ik wel heel leuk. Die zag ik bij toeval. Deze is een kaartenbox. Dus daar zitten allemaal lenskaarten in. Ja, sorry, het beeld is echt heel donker. Het is ook heel grauw buiten. Er zitten allemaal verschillende kaarten in. Dus dat is wel handig. Maar in deze box heb je ook die tabbladen voor de categorieën. Als die ooit scherp gaat stellen. Dus daar ga ik ook mijn andere kaarten tussen doen. Dan kan je heel snel zoeken wat je zoekt. Dus ik heb nu een mandje waar kaarten altijd in staan. Maar dat is niet handig. En ik heb deze gehaald van Real Techniques. Even een nieuwe make-up spons. Want de mijne begint enigszins op te raken. En zo denk ik, oh, die neem ik gelijk mee. Want ik hou er altijd van om toch wel één op voorraad te hebben. En die voor mij, op zich, hij is niet heel oud en ik kan hem nog wel reinigen. Maar Sarah had een keer met de nagel erin, dus er mist ook een hap uit. En daarvanuit gaat hij wat sneller kapot. Dus dat is gewoon even balen. Maar ja, kan gebeuren. Ze was heel lief mee en ik doe ook wel eens mijn nagel iets per ongeluk. Die zien er trouwens echt niet uit. Nou, ze gaan er binnenkort weer af. Dus ik heb niet geplukt dit keer, want vorige keer heb ik helemaal nagels kapot geplukt. Oh ja, en ik krijg vandaag een pakket en ik zit zo te wachten. Dus eerst even naar de water koken. Ik heb zo'n trek idee. Nou, ik heb een pakket wat ik heel graag wil. En dat komt straks binnen als het goed is. En meeste van de bezorgdheid ben ik thuis. Alleen het laatste stukje moet ik net zelf ophalen. Dus ik hoop zo dat het net daarvoor binnen is. Ik heb dus mijn wenskaarten nu zo. En er zitten ook losse enveloppen in. Even kijken hoeveel ik al nu in deze bak erbij kan krijgen. Dat is een beetje wat harde plastic. Ik kwam er niet aan, maar het is gelukt. Er zit nog een plastic doos omheen. Ik ga het even met de schaar doen. Het zit wel echt mega, mega goed ingepakt. Maar ik krijg hem wel zo. En dan heb ik best wel veel kaarten op voorraad nog. Ik vind het altijd heel handig om dat soort dingen gewoon te hebben liggen.
ga er even nog beide kaarten doen. Die zitten er nu achter. Het zijn wel grappige kaarten trouwens. Gewoon met teksten. En dan ga ik kijken wat ik er vast tussen kan doen. Dat vind ik wel makkelijk. Ik ben er nog lang niet, maar ik heb deze tabbladen verder gevuld met kaarten die ik al had. En we hebben toch... Oh, hij stelt zo niet scherp vandaag de camera. Dit stuk nu vrij. Maar je zaten natuurlijk al kaarten in, dus dit wordt steeds beter. En dan gaat alles dadelijk hierin en dan blijf je hier gewoon de losse envelop in. Maar ik vind dat dit wel een stuk fijner is om alles te zoeken. Al stond dit ook wel gesorteerd bij categorie, dat wel. Ik heb gisteren natuurlijk een houten plank gehaald en daar ga ik iets mee maken. In ieder geval, daar ga ik iets mee proberen te maken, want ik ben echt alles behalve een knutselaar, maar... Ik denk dat ik dit wel kan. Het is iets wat ik best wel een tijd voor Sarah wil maken. Dus ik ga dat proberen. Ik ga met deze plank zelf proberen een groeimeter te maken voor Sarah. En ik ga er eerst een soort lineaal van maken. En dan ga ik alle lengtes die ze met de verjaardagen heeft gehad erop zetten. En ook hoe zwaar ze die dagen woog. We hebben dat echt elk jaar bijgehouden, dus dat vind ik wel heel leuk. Ik heb echt de precieze aantallen. En dan zou dat dus dadelijk precies moeten gaan kloppen. Ik heb hier een meetlint, die ga ik even vastleggen erlangs. En dan ga ik dus eerst een soort grote lineaal ervan maken. Ik plak hem even vast, want ik kan hem niet de hele tijd vasthouden natuurlijk. En dan kan ik daar aan de lengtes gaan bepalen wat waar moet. Oké, dat zit erop. Ik ga beginnen met de meter. Ik heb twee stiften. Deze is dikker en deze heeft een dunnere punt. Want hier ga ik dus dunnere lijntjes mee zetten. En ik heb een geodriehoek. Lang leven die we waren, die komt echt nog van mijn middelbare schooltijd. En dan ga ik dus aan de hand van deze, kan ik het dus helemaal recht leggen. En dan kan ik zo precies de lijntjes gaan leggen waar ik ze wil. En zo zou ik dan dus een lineaal moeten krijgen. Ik vind het echt gewoon spannend om dit te doen. Dit is dus een meter. Even een lijntje goed zwart maken. Een paar keer overheen. Ik denk wel dat ik even tussendoor elke keer mijn geodriehoek moet schoonmaken. Dat die niet gaat afgeven. Dan krijg ik allemaal vlekken. En dit ga ik dus op alle 10 centimeters doen met deze. Tussenin de centimeters aanleggen. Ook weer met kleine streepjes, maar iets kortere streepjes. Ik heb hier al het eerste stukje gedaan. Ik ben van boven naar onder gaan werken omdat ik dan mijn inkt niet uitwrijf. En nu dus de rest aanleggen.
Ik ben klaar met de eerste ronde van wat ik moet doen. De liniaal is zo gecreëerd. Ik zit alleen te twijfelen of ik hier getallen naast zet. En dat heeft er vooral mee te maken omdat ik natuurlijk de dingen erop ga zetten. Dus dat ga ik zo meteen eerst doen. En dan ga ik kijken of ik het wel of niet in de weg vind zitten als ik dat doe. Maar dat andere moet er sowieso op. Maar ik vind dit in eerste instantie wel echt heel gaaf al geworden. Alleen deze is best wel een beetje uitgelopen. Dus misschien dat ik die streep iets dikker maak. Dat is de meterstreep. Maar aan de andere kant vind ik de imperfecties ook wel leuk. Omdat het wel weer echt persoonlijk gemaakt is hierdoor. En ik vind het eerste resultaat echt wel heel gaaf geworden. En ik heb zo'n app. En daarin heb ik al haar lengtes en gewichten staan. Dus die ga ik er nu opzetten. Ik ben blij, hij is klaar. En ik vind hem best wel leuk geworden. Ik heb besloten niet te veel dingen erop te doen. Want als ik daar nu allemaal cijfers op ga schrijven en ik moet later lengtes aanpassen. En dat heb ik nu ook al. Dan gaat het in de weg zitten. Dus dat heb ik besloten bewust niet te doen. En ik ga het laten zien. Voorzichtig, want ik wil het niet kapot maken. Maar even de onthulling. Hij is zo geworden. En ik vind hem echt wel heel erg leuk. En waarom ik dus besloten heb om niet getallen erbij te zetten. Kijk of je dat zo ziet. Bijvoorbeeld bij 0 zit ze op de 50. Dus als ik hier een getal zet, moet ik daar doorheen gaan. En dat is niet mooi. Dus vandaar dat ik hem echt heb besloten zo te houden. En ik heb overal dus de leeftijd, de datum. Dat is elke keer een jaar later, maar toen vond ik het leuk, want dan krijg je ook de jaartallen erbij. En dan de lengte en de gewichten opgeschreven. En zo kan die dus nog heel wat jaartjes doorgaan. En alles wat dus nu al geweest is, staat er al op. Dus ik vind hem echt heel gaaf. En ik heb de namen opgeschreven. Ik zat eerst te denken, zal ik een stencil of iets gebruiken? Maar ik dacht, ik vind het eigenlijk leuk als ik het bij mijn eigen handschrift doe. Bloemetje bij. Dit gaatje gaan we nog even afwerken, maar dat komt later. Voor nu ben ik in ieder geval echt heel blij mee. Ik vind het wel echt heel leuk worden. En ik heb gewoon een do-it-yourself project gedaan. Dat vind ik ook wel wat. Ah, ik baal. Ik was zo aan het wachten op mijn pakket vandaag. Krijg ik net een mailtje dat hij morgen bezorgd wordt. Dus ik moet gewoon een dag langer wachten. Echt, ik baal echt zo erg. Ik ben weer gezellig met Sarah. En wat gaan we doen? Naar China. Ja, je gaat naar China en ik naar Saraya. We hebben een dubbele playdate. Zo, jij bent snel in de auto. Het was heel gezellig bij Sarah. Niet super lang, maar dat heb je na school en gelijk weer terug. En nu gaan we naar huis. En ga ik Sarah haar verrassing laten zien. Deze moet je aan laten zo, schat. Want hij gaat vanzelf uit. Als de deur dicht gaat met rijden. Maar het is zo fijn met instappen dat je dingen ziet. En dan even kijken of die nu nog op de goede stand gaat. Want dan gaat het lichtje als het goed is zo vanzelf uit. En anders heb je de stand veranderd. En dat zou vervelend zijn. Want dan moet ik weer even zoeken hoe die ook weer moest. Deze stand wel even testen. Ja. Je had hem nu op. Zie je? Nu gaat hij vanzelf uit. Dus je hebt een stand dat hij aanstaat, je hebt een stand dat hij uitstaat en je hebt een stand dat hij aangaat en vanzelf uitgaat. En je hebt een stand dat je hem zelf uit moet zetten. Heb je zin in een verrassing? Ja. Ben je nieuwsgierig? Ik ben nieuwsgierig, maar ik heb eigenlijk geen zin om te wachten. Nee, dat snap ik. Maar we zijn er zo. Kom maar, handjes voor je ogen. Kom maar hier. Stoppen. Heb je ze echt dicht? Ja. Zo. Ga ik je sturen. Kom maar. Ik hoop zo dat je het leuk vindt. Ik vind het helemaal spannend. Zo staan. En dan tel ik af en dan mag je kijken. 3, 2, 1. Een meter. En wat voor meter? Laat het maar wel staan, schat. Wat voor meter is het? Een meter van toen ik 0 was. En toen ik 1, 2, 3, 4, 5, 6 en 7. Ja. Hoe vind je die? Cool. En je kan hem dus ophangen. Daarom moest dat gat erin. Ja, dat is echt je lengte. Cool, hè? Ben je er blij mee? Ja. Ja? Kijk uit, want de muren zijn natuurlijk gestukt. Anders zit hier altijd 27, 26, 25, 24, 13. 13, maar goed, maakt niet uit. Ben je er blij mee? Ja.
Gelukkig. Ik heb er heel hard aan gewerkt. Ik ben ook echt blij aan. Gelukkig maar. Oh, alsjeblieft, moppie. We hebben net gegeten en Mila is hier. Zit nog te kletsen. En Mila zet vanavond hier de schoen. Het is hier morgenochtend ook. En Sinterklaas weet je wel te vinden hier, hè? Ja. Sinterklaas weer thuis. Sinterklaas komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas. Ik zie hem al staan. Hup, wat zijn paardje. En dek op en neer. Waaien de wimpels al heen en alweer. Zij recht stond te lachen en hield ons reeds toe. Wie als zoet is, krijgt lekkers. Wie stout is, de roe. O lieve Sint-Nicolaas, kom ook eens bij mij. En rij dan niet stiltjes ons huisje voorbij. Oh, we hebben zoveel geluk. Wij kunnen niet één, maar twee afleveringen Married at First Sight kijken. Want gisteren hebben we niet gekeken. Oh, je was al te ver. Ja, een spelletjesavond. Nee, ik bedoelde, je was al te ver met spoelen. Ja, door spelletjesavond. Dus ik had en een leuke avond en daardoor kunnen we nu gewoon een beetje binge-watchen. Goed nieuws. Ik ging net kijken en ik heb mijn track and trace voor mijn pakketje vanmorgen. Ik kan zo niet wachten. Ik wil hem echt, echt graag hebben. En wat erin zit, dat zien jullie morgen. Want ik ga nu mijn bed in. Dus ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet niet een duimpje en een leuke reactie achter te laten. En ben je niet geabonneerd, klik hieronder even op abonneren. Dan zie ik je morgen weer. Doei doei!